Welkom bij Escape Room Designer. We zijn een bedrijf gespecialiseerd in het maken van mobiele escape rooms voor trainingsdoeleinden. En we staan nu in de trailer speciaal gemaakt voor awareness training uithalers. In de haven van Rotterdam worden veel containers leeggehaald. En door het spelen van dit spel word je bewust van de signalen van deze uithalers. En wat je er tegen kan doen en waar je zou kunnen melden. Ben je nieuwsgierig geworden? Dan zou ik zo zeggen, ga je mee?